Voor het wetenschappelijk onderzoek van het Erasmus Museum is het heel belangrijk dat we materialen lang bewaren. En dat doen we hier bij 80 graden onder nul. Dat is dus heel erg koud. We noemen dit de centrale koude opslag. En ik praat vandaag met Lara Schriek en zij is manager. Jij bent de manager van deze koude opslag. Wat doen we precies en wat bewaren we hier? Wat we hier precies bewaren zijn allerlei humane, maar ook niet-humane samples. Als er bijvoorbeeld mensen naar het ziekenhuis komen en die denken, hey, ik wil meedoen aan onderzoek, kunnen ze daar toestemming voor geven. Ja. En wij kunnen die samples dan opslaan, bijvoorbeeld Generation R of een Ergo. Dat zijn onze langlopende studies en daar kunnen we heel mooi onderzoek mee doen na 5 jaar, 10 jaar en 20 jaar. Daar doen we heel veel onderzoek mee en er komen hele belangrijke resultaten uit. Ja. Hoeveel samples zijn hier? 5,2 miljoen. Samples. 5,2 miljoen? Ja. Dat kost dus heel veel energie om dat op die 80 graden onder nul te houden. Ja, dat kost ontzettend veel energie. Toen ik dit project begon, hadden we eigenlijk 500 van deze, maar dan stand-alone kasten. Dus vriezers die alleen staan. En omdat zo'n vriezer wil echt heel koud worden, die wil min 80 zijn. Maar de techniek, die is heel warm. En dat bijt elkaar. En deze vriezers, die zijn 78% meer energiezuinig dan de traditionele. 78% zuiniger zijn deze. Dus want ik weet dat deze speciaal zijn ontworpen voor ons. Ja. Maar hiermee besparen we 78% energie. Hoeveel huishoudens is dat op jaarbasis? We doen dit project nu 3 jaar. En alle vriezers die we over hebben gezet. In totaal is dat 1200 megawatt per jaar. En als je dat in huishoudens uit wil drukken, dan is dat meer dan 350 huishoudens die we een jaar kunnen voorzien van stroom. En omdat we dat al 3 jaar lang doen, dan wordt ieder jaar steeds meer. Ja, ieder jaar steeds meer. Maar er is nog iets bijzonders, hè, waarom dit duurzamer is. Wat we ook hebben gedaan is, zoals je ziet, zijn de kasten best wel hoog. Dus we hebben echt optimaal gebruik gemaakt van de ruimte, maar ook de bakjes, die hebben we aangepakt in de vriezer zelf. Voorheen hadden we eigenlijk bakjes die best wel veel ruimte in beslag namen. Dus er zat, je was eigenlijk lucht aan het invriezen? Ja, klopt. En nu hebben we echt wat kleinere bakjes en daardoor kunnen we in plaats van bijvoorbeeld op één plankje 400 samples, kunnen we bijna 700 samples doen. Dus je hebt ook weer veel minder vriezers nodig en dus ook minder energie, doordat je eigenlijk veel slimmer opslaat. Ja, klopt. Dat is goed. En we hebben zelfs zo dat we sommige bakjes zijn nog kleiner. En dat betekent dat bijvoorbeeld een traditionele vriezer, dat die ongeveer 3 keer in één zo'n kast kan. 3 keer? Ja. Oké. Ja. En dan, ik weet dat je nog iets hebt gedaan, dat er nog iets bijzonders is aan deze vrieskasten. Ja, dus naast dat de energie zuiniger is en dat we met de bakjes, hebben we ook minder onderhoud. Oké. Dus vaak wat je ziet aan zo'n vriezer is dat die na 10 of 12 jaar is die kapot. Heb je thuis ook. Hè? Dan gaat je koelkast of je vriezer ook na zoveel jaar is die aan vervanging toe. Ja, en dan moet die vervangen worden, terwijl eigenlijk vooral de techniek is stuk. Dus omdat we de techniek los hebben getrokken, kan de vriezer op zichzelf, wij hopen 30 jaar mee. En hoef je dus alleen die techniek te vervangen. Dus hoef je dit ook allemaal niet weg te gooien. Ja. Wat goed bedacht allemaal. Ja, je hebt er echt plezier in, hè, om dit goed te doen. Ja. Hey, nou ben je daar heel bewust mee bezig. En jouw team ook. Ja. Als je dan nadenkt voor het Erasmus Museum en alle mensen die hier werken, wat zou nou jouw duurzame tip zijn? Los van dat je tegen alle wetenschappers zegt, sla je samples hierop. Want dat is beter. Ja. Maar wat zou nou jouw duurzame tip zijn? Specifiek voor het Erasmus MC zou ik zeggen van, ik vind dat we al heel goed bezig zijn. Maar sluit bijvoorbeeld bij een van je green teams aan. We hebben ook nu een freezer challenge die tot eind september loopt. Oh, leuk. En die geeft ook tips, daar kun je punten mee verdienen om op een duurzamere manier met je vriezer om te gaan. Ja. En als Erasmus MC'ers, als ze benieuwd zijn, kunnen ze in de week van de duurzaamheid ook fysiek langskomen bij ons. Zeker, dan mogen ze komen kijken hoe jullie dat hier doen en hoe iedereen kan bijdragen. Ja. Prachtig, heel veel dank Lara voor jouw inzet en het mooie verhaal. Ja, dankjewel.